En de keuze in zo'n programma van het Zeeuws Orkest heeft altijd zijn historie, zijn tijd. In dit geval gaat het over twee tijdstrajecten en twee componisten, Brahms en Mozart. Twee tijdsverschillen. Of laten we eerst eventjes een klein stukje horen. Dat is de ene stijl. Ja. En nu de andere. Mooi hè, die verschillen. Ja. Zoek de verschillen, vertel ze. Zoek de verschillen en je hoort de verschillen. Je hoort als tweede fragment Mozart. Mozart uit de tijd van... Had jij ook bedacht, ja. Ja, dat dacht ik al. Ja. Uit de tijd van de klassische... Ja, waarom dacht je dat? Gewoon. Nou, maar als je dat typeert, wat is dan het typische van Mozart? Dat weet ik eigenlijk niet, alleen ik had het gevoel. Je had het gehoord. Ja. Ja. We hebben ook een plaatje van de schilderijen. Of de schilderkunst van die verschillende periodes. En daar kun je dat ook zien, hè? Ja. Maar hoe typeer jij het? Ja, weet je, ik vind dat met die stijlgeschiedenis zo dat het een soort van golfbeweging is. Ik heb Borre in de klas gehad, dus daar vertelde ik dat ook altijd aan in de literatuurlessen. Alles is altijd een reactie op het voorgaande. Nou, als we dan even de klassieke tijd als beginpunt nemen. Dat is vol regels, strak, rigide... Vanuit de reden, vanuit het verstand. Dat kunstenaars zich aan die voorgeschreven regels hielden. Maar de generatie daarop, dat waren dan vaak de jongeren... die dachten, niks met al die regels. Weg met die regels. Wij willen niet meer vanuit de reden onze muziek maken... maar vanuit ons gevoel. De romantiek. Het is afkomstig uit het Franse woord romanesque. En dat wil zeggen heldhaftig en speels en... Daar komt het vandaan. En die romantiek, dat is dus de stroming geweest die op dat klassicisme heeft gevolgd. Klassicisme met de strenge regels, de romantiek vanuit passie, vanuit fascinatie voor het mysterie, vanuit de fantasie. Dat was allemaal in de klassieke tijd niet aan de orde. En dat zie je ook in de schilderkunst en je ziet het ook in de architectuur. En je hoort het ontzettend in de muziek, zoals we er net die twee fragmenten hebben. Nou, die liggen echt zo'n eind uit elkaar, dat hoor je heel goed. Ja, dus het is het verschil tussen hoofd en hart, zeggen ze ja, dan. Hè? Ja, ja. En Jeanette Vergouwen, is recensent bij de PZC, die heeft eens geschreven over het Zeeuws Orkest, dat zij het gevoel had dat het Zeeuws Orkest tot gloreerde en tot grote hoogte kwam, juist met romantische stukken. Hoe verklaren we dat dan, Jana? Ja, nou, ik denk dat deze muziek ons gewoon, zoals vooral de Brahms-symfonie, ons gewoon heel erg goed liggen. Wij vinden het allemaal... Heel erg prettig om te spelen. We repeteren hier ook in een hele mooie zaal waar die muziek gewoon heel mooi, waar je die muziek heel mooi tot klinken kunt brengen. Brahms speelt met heel veel verschillende klankkleuren. Jullie zijn gewoon een club met een groot hart, dat is het. Ook dat denk ik wel. Ja, ja. Ja, zeker. Oké, dankjewel.